Nou, ik denk dat ik zelf in mijn topsportcarrière meer verloren heb dan dat ik gewonnen heb. Ja. Dus het gaat er ook om, ja, je hebt ook verlies nodig om weer een bepaald inzicht te krijgen, om weer te kunnen groeien. Dat je denkt, oh ja, ik moet toch meer daar en daar op letten en dat anders doen. Dus je kan niet elke dag de Polonaise gaan lopen. Je hebt gewoon af en toe een inzicht nodig om weer te kunnen groeien. Maar er zijn, het ligt ook aan je karakter. Er zijn natuurlijk mensen die bij tegenslag somberder worden en mensen die denken, nou, de volgende keer. Dat zit natuurlijk ook in je. Ja, dus dat is dan iets om aan te werken. Ja. En als jij een goede coach hebt en je krijgt dat inzichtelijk en dat hij niet de enige is of zij. Ja, dat zijn wel hele mooie. En uiteindelijk gaat de een daar makkelijker mee om als de ander. Ja. En wat doe je nou als je iemand hebt die daar alleen maar meer somber van wordt en zijn schouders ga je steeds lager zien hangen? Wat zeg je dan? Dan gaan we een stukje fietsen en dan gaan we eens even een gesprekje aan. En nou, dan ga je kijken of je in trainingen iets weer kan doen dat diegene het weer zich goed gaat voelen. Ja, er zijn allemaal wel kleine manieren voor. Maar het is wel echt maatwerk.